jeugd die had het helemaal wat versierd dingen. Ik ben mooi met er net mee. Dan ben je mooi klein mee. Ja, dan net aan aarde nog wel. Nee, mooi zo. Toch te gek. Het wordt iedere keer wordt het erger eigenlijk wat dat betreft. Ja. Maar ja, zolang het zij toch, hoeven wij het er doen. Ik ben toen begonnen met het bad op het dak. En toen hebben we het steeds meer uitbreid. Zo op laatst wil ik zo veel krijgen dat ik de achter toen ik mij versierd heb. Dus je bent nog lang net kleed? Ik ben al lang net leer. Ervaren. Ervaren. Ik heb nog een uitdaging. En leeft je dan het hele jaar uit daar? Of? Nou, dat net, maar zodra het donker begint te worden, dan verneem ik het wel dat ik er raad met me bezig ben. Dan krijg je wat de kriebels. Dan krijg ik de kriebels. Ging het hier zo wat terug, Alex? Hij heeft hem rug met de voegen. Een beetje scheef? Ja, Komt ook correct met daar, hè? een beetje. Met wel naar de ruutje. Het zou beter. Dat is beter. Toen dan leven we tegen zo. Wel makkelijk zo'n assistent. Ja, ideaal. Een beetje beter. Hij heeft hem rug met de voegen. Ja. Dan met de rug ging je. Wil je goed werken? Om de muziek geven. Ja, dat is ook nog kennen. Nou, zo. Maar de beste, je bent helemaal dak op buis dus. Ja, klopt. Ja, gewoon op de nokkenpan zitten, maar ik kan doorheen rennen. Kun je er doorheen rennen? Ja. Ik kan wel doorheen rennen. Via het dakraam zeg maar, een dak op. Hij staat de broek net vol. Nee, ik niet. Nee? Nee, gelukkig niet. En dan maar aan was je op reacties discreet, want dat is heel veel leuk om te zeggen. Ja? Ja. Dat is voor je. Ja, wij krijgen de reacties erop en het is allemaal positief wat dat betreft. Het is wel hartstikke leuk. En ze rieden langzamer. En ze rieden voor een langzaam. Ja? En ze omgedraaid in de auto. Ja. Dat is hartstikke leuk om te zien. Alleen de reactie al. Ze is op een bank naar de televisie te zien en dan zie ik heel rustig die auto's weer voorbij. Ja, en dat is hartstikke leuk. Familie bij elkaar, dat is echt het gezelligste van alles. Want hij heeft wat een gezellige familie. Ja, wel. Nou, Ja? Ja, wel. ja, zien wij de helft wennen dan in Holland, dus kwam ze die dan ook de volgende net. En dan had ik je te krijgen uitmaken, dat deed je nog niet. Maar hij is dan net straks een ingezame kriest. Nee, hij komt Ach, niet. lang mijn oren niet. Nee, ik heb nog geen oren niet, maar ik heb wel goede contact met mijn oren niet. Ja, maar dat is ook dus. Nou, ik had die weer in. Ja, maar dat is het. Maar ja, gezelligheid is altijd leuk. En hij heeft nog iets met de kriesgedachten of zo? Of hoe zit dat? Nou, dat is bijna al nee, hè. Ik heb ook een beetje. Dat is die kriesgedachte. Ja, zo is het ja. Mooi vuurwerk dan. Ja, maar de kerst wel laatst ziet het juist overal dat er ruzies is. Maar de kerst kan ik gewoon in de waarde zitten. Dan heb ik minder oorlogen en ruzies. En dat is een stuk beter wijzen. Crisis is een vredeperiode. Ja. In het buurt beginnen ze al meer met de crisisverlochting. Dus nou ben wij begonnen en dan hopen we dat de strut om mij gaat. Je bent het licht in het leven hier in. Ja, licht tijdens de donkere dagen. Voor de grote vakantie hebben wij met z'n allen bedacht om alvast geld op te halen voor Serious Request. En dan gingen we rondjes zo lopen en de kleuters gingen om de school heen rennen. En hij en ik maar niet onder sponsor lopen? Ja. Hoe ging dat? Goed. En ben je hem wat voor u te branden of ben je hem zo luistouw? Zo lui als taal. Dik 3000 euro heb ik binnengebracht. We zeiden, nou, dit is zo'n geweldige opbrengst. Hier maar wij iets moois van maken zien. En we zeiden van, nou, het is wel een ludieke stunt om bij die gift, om daar een leuk feestje bij te bedenken. Daar is een schitterend nummer uitzocht, hè? Wij vinden het feestje altijd gigantisch fleurig en positief. Dus als we dat jaren, dan ben we er een protopont gekje. En ik zei van, nou, daar zet ik dan een tekst op. En Kees het wat jongen, die ben je hoor.
Ja, want het is eigenlijk een beetje skreun op alle benen. Want ik ga je beeldsen, hak in de klas en Friesen en ben die Nederlands praten. Dus we zeiden van wist wat. Dan maak je wat een Fries couplet, een Beelds couplet en niet Nederlands. Voor elk wat wils. Nou, en ik geloof wel dat het goed slag is, of net, jongens en van. Ja. Maar jij hebt hier dus een multiculturele klas. Ja, prachtig toch? Nou, je mag wel eens nee zeggen. Nee! Voilà, nou zeg je het je dan, hè, daar. Heerlijk.